Het lieke zo mooi doet minister Vogelaar het startschot joeg voor het opknapplan van de achterstandsweek aan de eerste kant van Ljouwert. De term Vogelaarweek waard een begrip. Nou, 18 jaar later is er nevens het ministerie haast geen vooruitgang boekt. Net sindsdien miljoenen investerings. Werklezers, criminaliteit en oerlijst zoenen nog een soort vak komen. Maar het weekpanel is het er net mee eens. We hebben heel veel mensen kunnen helpen. Maar ook heel veel mensen die nu in de wijk opnieuw komen of die nieuw komen wonen in de wijk, die hebben natuurlijk moeten ook de mogelijkheid hebben om geholpen te kunnen worden. De volgende stap moeten we nu nog gaan maken. Nevens het weekpanel had de status van Vogelaarweek heegterpskieringen genoeg opsmieten. Ze kwam er bij Ziel beschikbaar voor een werkplak bij het weekcentrum. Het zijn voornamelijk mensen die een grote afstand hebben tot de arbeidsmarkt. En om toch ze te activeren in de wijk en bezig te zijn, is dit hier aan de achterkant van het wijkgebouw is dit ontstaan. Een fruittuin en een buurtuin is een oorinitiatief om de leefbaarheid te verbeteren. Poppedat is er in het weekcentrum genoeg te doen. Ze wordt er hier vergaderen en koffie dronken. Er zijn dus stappen zet om het noffelijk te maken, maar dat is nog net genoeg. Het geeft wel aan zo van, dat deze wijk gewoon inderdaad de aandacht nodig blijft. Oftewel de oproep aan de gemeente en de politiek om te zorgen dat de wijk aandacht nodig blijft. En dus ook geld en menskracht nodig is.